Bent u de meneer van de flitspaal? Ja. Wij zijn hier ooit al eens een paar keer geweest. Ja. En toen was er nooit iemand thuis. Ja, dat kan. Ik heb het tussendoor ook wel eens werken, hè. Kijk, en sindsdien is die pick-up erbij gekomen nog volgens mij. Oh, oké, ja, die pick-up die staat er nou, denk ik, 3, 4 jaar. Dodge, hond. Dan is dat denk ik al heel lang geleden dat wij hier voor het laatst geweest zijn. Maar ken je het programma trouwens? Nee. Onderweg? Ja, kan wel, maar ja, mag ik het zien eigenlijk, ja. Waar komt dat op, in Limburger? Ja? Ja, ik heb scholing. Ah, daar zitten we niet meer op, hè? Nee. Nee, is onze eigen schuld. Maar goed. Je mag het wel zien, dan doe ik de hond wel even naar achter. Ja? Ja, dat is goed. Dodge, kom. Hoe heet die? Dodge. Dodge? Dodge. Oh, Dodge? Ja, kom goed. Ah, ja, ik dacht Duitse herder. Dodge. Ja, Dodge. Dodge. Autonaam. Oh, kijk toch. Oh, kijk. En dan gaat... Kom. Zo, hier niet prachtig, man. Dan dacht ik, het hok in. Dan ben ik veilig. En dan kan ik er goed komen. Maar no way, Jose. Ja, het is een knutseleer. Hij is de Bullshit Boulevard ook al gezien, Mitch? Ik heb hem gezien. Ja? We hebben toch ook eens een keer een programmaatje gehad over bijzondere straatnamen? Dat is geen straatnaam, hè? Hè? Dat is geen straatnaam. Wieso Dat is niet? een boulevard. Ja, maar een boulevard heeft toch ook een naam? Of zou dat dan weer een apart programma moeten weren? Ja, een apart Over format. boulevardnamen. Kijk, kumpje aan. Ik ben zelf hobbyist en verzamelaar ook. Ik had al zo'n vermoeden. Kan ik weer terug, sorry. Ja. Hallo! Ja, met ook. Jazeker. Waar gaat je naartoe? We gaan nou weer Afvalden. Afvalden. Naar Offeren. Afvalden. En waar kom je vanaf? Verrooy. Oh! Ja, ja. Oh, dan heb We zijn je... niet misselijk, hè? Nee. We zijn niet misselijk. We zijn er tussenop, hè? Iedere donderdag. Elke donderdag. Iedere donderdag 70 kilometer fietsen. Ja, maar je zat wel rond de 30 al zitten nou, of nee? Ja, dat denk ik. Ja, 36 zit er. Kijk. Ja. En heb je al een pitstop gemaakt? Nee, dat Dan doen gaan we nou niet. zoeken. Dan gaan we nou zoeken. Ja. In Offeren. Half liter bier. Ouderwets. Jongens, rustig aan. Hoi hè. Kijk. De hond binnen gedaan. Kijk. Oh, kijk nou. Wacht. Oh, maak stik de deur. Ja, ik maak gewoon netjes de deur dicht. Hop. Hé, maar doet hij het? Nee, ja, die doet wel, ja. Ja. Ja, verlichting. Maar hij maakt geen foto's meer. Nee, mag niet, hè. En dit is, Nou ja, zeg. dit is een bloembak. Zo, ik heb de verlichting gebouwd. Kijk. Kijk, Mitch. Mag het? Ja. Ja? Kijk. Lampjes uit op het dak, lampjes aan. Oh, kijk nou toch. Bloembak. Mag ik dit uitroepen officieel nu tot de leukste bloembak van Limburg meteen? Dat is goed. Beter als op de sloop staan. Hè? Waar heb je hem gevonden? En ik geloof, hoe woont hij nou? Ik geloof Blerik, nee, dat weet ik niet. Ik heb bij Venlo in de buurt in ieder geval. Er zit ook iemand die met dat spul allemaal doet. En toen dacht jij van, daar zou ik een leuke bloembak van kunnen maken. Ja, hij heeft ook zoiets staan. En ik denk bij mij eigen van, ja, ik wil ook iets moois als bloembak zijn, zullen we zeggen. Geweldig.
En er zit nog meer verlichting op. Dat is... Die buiten die is voor de kerst, zou ik zeggen. Dan gaat hij aan. Hey, en even kijken, de Limburgse vlag. Ja, Limburgse vlag achter. Waarom was dat belangrijk voor jou? Ja, maar we wonen hier toch in Limburg. Ja. Ja, dan is het ook belangrijk. Je voelt je ook echt Limburger? Jazeker. Oké, heel goed. Kom je uit deze Ja, ik ga naar Gennep? Ja. En dan gaan op z'n jong. Jong, maar ik ben vertrokken naar Heijen. Ja, dat is nog steeds Limburg, hè? Ja, kijk uit tegen die val. Ja, ik heb binnen, als je het wilt zien. Mag dat? Ja, zeker, dat mag wel, ja. Je moet er niet naar de... Nou ja, een beetje rommel, maar... Pas op, knuffelgevaar. Ja. En dat was Dodge? Dat was Dodge, ja. Oh, dus Dodge is helemaal niet zo... Laat me niet dat ding zien dan. Ja, nee, maar daar hebben alle honden... Ja. Oh, kijk, dat is een chillplek. Ja, ook een beetje. Hé, maar ik zag net dat ding, hè? Wat is dat nou? Dat is een wc-wagen, ik zelf gebouwd. Ja, je mag wel kijken. Ja, dit is mijn, laat ik zo wel, ja, dat is een wc-wagen zelf gebouwd. Oh, kijk nou toch. Is dat eigen sauna? Nee, het is een grillhuis. Een barbecue in. Je bent echt een knutselaar. Ja, ik heb een beetje pech. Ik heb mijn knie heb ik nou een probleem, dus ik kan nou niet zoveel. Je kunt niet zoveel. Nee, ik heb er nou zitten de pinnen in, maar dan binnenkort moet er een schroef uitgehaald worden. Dus Wat? Versleten werk of zo? knieschijf midden doorgebroken. Hoe krijg je dat voor elkaar? Ja, dat nou eens wist. Ik weet het wel, maar dat ga ik niet vertellen nou. Oké. Ah, jullie zijn van het programma onderweg, ja. Ah, dat klopt, ja. Ik heb het wel eens bij mijn ouders gezien, dat dat programma van jullie. Ja. Wat een gave plek. En met z'n hoeveel wonen jullie hier? Ik, 2 paarden en een hond. Dat is allemaal voor jou. Ja, en met mijn vader ook. Ik kan het zien, dat is misschien makkelijker met de camera. Oh man, wat gaaf. Kijk uit in je valt, mijn camera en al. Nou, dat zou ook zomaar de leukste grillplek van Limburg kunnen zijn. Kan ook nog een keer. Wordt die veel gebruikt? Ja, zeker. Met van het weekend heb ik er nog in gezeten met een kameraad van mij. Hé, en dat shirt, hè? Dat is van de vrienden van de club van de... Wat staat er nou eigenlijk? Vriend van de Flying Aardvarkens. Dat is Flying Aardvarkens, die zitten in... Flying Aardvarkens. Ja, waar zitten die nou? Maalderslo, geloof ik. In de Melderse. En wat doen die dan, die aardvarkens? Ja, dat is een motorclub. Dat zijn vrienden van mij, daar kom ik ook wel eens. Oké. Dus dat is- je bent ook een motorrijder? Nee, Niet? ik hou het op 4 wielen, ik hou het veilig. Nee, maar als hier een feestje is of zo, dan kun je dus daar naar de wc. Ah, feestje niet, maar ik heb wel eens met vrienden, dan hebben we hier dan een biertje drinken. Maar het is misschien raar gezegd, maar ik heb liever daar de rotzooi als binnen. Nee, dat is niet raar. Ja. Dat is praktisch. Ja, het is, mijn hobby is een beetje Amerikaanse auto's. Dat vermoeden had ik al. Ja. Maar heb ik het daar niet opgeruimd, hè? Nee, oké, maar daar kijken we wel langs. Ja, kijk niet te veel naar de grondel. Oh, kijk, een tuk-tuk. Tuk, ja, maar ik zeg al, het is nou een beetje een rommetje, hè? Ah, rommetje niet, maar. Dit is een oude Dodge, zo heb ik mijn hond naar genoemd. Het is een B3 pick-up uit 1951. Dit is een Blazer, maar dat is, dat heb ik nou even dat is een cabrio, de kap ligt er nou op. En hier heb ik nog een Suburban. Goh. En dat is een beetje de kleurstelling waar jij van houdt. Ja, dat is toevallig zo gekomen, ja. Is dit toeval? Dat is toevallig, ja. Dus is dit een originele kleurstelling van die auto's? Ja, en vroeger in Amerika hadden ze twee tinten kleur vaak, ja. De two-tone. Ja, zo zeggen, zo. Ja. Overal waar je kijkt staan... Ja, dit is weer een andere hobby voor mij. Ik doe stenen polijsten, stenen zagen. Ik heb zoveel hobby's. Dus ja, ik zeg al, vrouw zit er even nog niet aan, ik heb genoeg hobby's.
Wel een vrouw gehad? Ja, ik ben getrouwd geweest, dus Oké. het is nou eventjes mooi geweest. Eventjes rust voor mezelf. Oké. Leuke dingen doen. Ja, leuke dingen. En wat doe je voor werk? Raar gezegd, ik maak zand. Jij maakt zand. Ja. Werk je in de grindbusiness of zo? Zand in business. Ik heb hem nog niet los nu. Zand en grind zit ik in, ja. Oké. We hebben een familiebedrijf, daar zit ook een heien. Dat is Teunissen Zand en Grind. Misschien ken je het wel. Ja, dat ken ik wel. Ja, Oh, dus jouw achternaam is ook Teunissen? ja klopt. Ja. Oké. Jij maakt zand. Ik maak zand. Maar zand is ook niet, ja, dan zit je ook niet ver van de stenen af, hè? Nee, daarom zeg ik al, ik vind het veel, ik zoek veel en ik heb daar een zaag staan. Dit hier vooraan met een blikje op staat is een diamantzaag. Dan zaag ik het door midden en dan doe ik het belijsten. En dan meestal geef ik alles af. Echt waar? Ja, ik geef veel af, ja. Is dan de lol er vanaf of zo? Ja, het is leuk natuurlijk om zelf te houden, maar ook ik vind het leuk om mensen wat te kunnen geven, wat ik gemaakt heb. En dan leggen ze dat thuis tentoonstelling neer van kijk, dat heb ik van Rob gekregen. Zo maar zeggen. Ik vind het gewoon leuk om te doen. Maar dat zijn unieke cadeautjes, denk ik. Ja, zeker zo. Maar ik kunt er wel geld voor vragen, maar ik ben niet zo, zullen we zeggen. Ik vind het juist leuk als iemand dat leuk vindt en die is bijvoorbeeld ziek en die vindt het mooi en dan maak ik iets speciaals en dan geef ik dat af. Heb je dan bij bepaalde mensen ook al meteen een idee van die ga ik zoiets geven of die ga ik zoiets geven? Ja, nou ik heb toevallig, ik zeg dat wel, in Den Bosch ben ik geweest met een kameraad. En die vrouw was ziek, maar die vond het leuk als ik een aggaat maakte. En dus wou liefst een beetje met kleurtjes en alles. Nou, heb ik dat gemaakt. Ja, het is gewoon een hobby.